31er voor Robin Groot. Zit ze heel sterk hoor, deze 3 kilometer. Hier Anema en komt net de rij bij de Jong. Er zit een gat hè, tussen die tijd van Rijn naar de Jong en die van Kiel en De. Als het gaat om de podiumplaatsen, moet Groot zich hier nog even vastbijten. In die laatste ronde op deze 3 kilometer. Ga naar de bel. Ga tijd pakken op Kiel en De. De bel voor Groot. 2600 meter. 31,6. Ja. Ja, even toch een mars hoor. En kijk eventjes naar Merel Konijn, die bouwt af, die doet het nog beter dan we na 1800 meter verwachten. Ja, die leek dood en begraven, maar hier gaat ze weer. De motor gaat weer rijden. Weer aangezwengeld voor Konijn, zo kennen we haar. Maar Groot, daar wordt het moeilijker en moeilijker. Richting die tijd van Esther Kiel bijvoorbeeld, 4:06:44. Konijn komt er nog dichtbij, maar komt te kort. Hier de finish voor Robin Groot, 4:04. Dat is een persoonlijk record voor Robin Groot na een gedurfd begin. En 4:05:98, de tijd voor Merel Konijn. En kijk eens naar die slotronde van Konijn. Ja. 32:0, die maakt heel veel goed in de laatste 3 ronden. Okay. Onderschatten ze misschien en het ongeloof bij Robin Groot schudt. Nee, hoe kan dit nou? 4:04:38 dus voor Groot. Maar dat betekent dat voor het klassement, ja. We keken naar Dul, we keken naar Kiel. Robin Groot rijdt zich daar verrassend tussen en gaat meedoen om...